Wat zeg je nou? Ik heb het hele huis gedaan. Hou je bek? Ja. Ik hou van verdovingen. Jezus. Hartaanval van mijn leven gehad? Die kutter, nee. Good morning, guys. Een hele goede morgen. Een hele goede morgen. Ik ben echt tevreden vandaag, mijn god. Het is dus maandag. Ik zit in de auto. Ik heb net geparkeerd voor City Laser Company in Leeuwarden. Want ik ga vandaag weer even lekker laseren. Ik wou zeggen waxen, maar ik laser natuurlijk. Ik wax niet meer. Ik weet even niet hoeveelste behandeling het is. Dat ga ik zo meteen even checken bij hun. Maar ik zweer het je, dit is echt zo chill dat ik hier ooit aan begonnen ben. Want ik heb letterlijk geen okselhaar meer. Heel af en toe een haakje, dus dat gaat super goed. Nou ja, daar beneden, dat doe ik ook laseren. Bikini lijn groot heet dat. Gewoon van voor naar achter alles laseren. En nou ja, dat gaat ook hartstikke goed. Alleen iets minder hard. Alleen het verschilt natuurlijk ook. Ja, die haartjes zijn natuurlijk iets dikker en zo. Too much information. We all know the struggle. Dat ga ik vandaag dus weer even doen. En mijn tattoos laseren. Deze op mijn pols. Die, ja, die is al best wel weg, zeg maar. Maar niet helemaal natuurlijk. En die op mijn ribben. Dat is René's naam. En niet omdat het uit is of zo. Absoluut niet. Alleen hij is gewoon heel dik gezet. En ja, hij loopt gewoon heel erg uit. Dus die moet ik gewoon echt weglezen. En misschien een nieuwe zetten. Ik weet het nog niet. Maar dan ga ik nu even naar binnen. Ik ben al te laat, 2 minuten. Dus trouwens, what the fuck. Het gaat opeens zo hard hagelen. Niet normaal. De hele weg was wit. Het was zo hard lawaai. Ik dacht echt, mijn auto beschadigd gewoon. Echt ziek. Daar ben ik dan. Nou, ik ben dus weer bij City Laser Company in Leeuwarden. Dit is de behandelkamer. Alles is hier trouwens zo mooi. Hier zit dat mooie behang niet. En dit is de laser die wij gebruiken. Ja, ik weet niet zoveel ervan af. Dus ik laat haar zo wel even vertellen hoe wat. Maar hoeveelste behandeling is dit? Dit was voor jou de 6e behandeling. De 6e. Oké, nou ja, ik vertelde net al in een auto. Echt, mijn oksels heb ik gewoon letterlijk bijna geen haar meer. Dat is echt top trouwens. Echt letterlijk bij geen haars meer. Ja, en ja, beneden moet nog wel even een paar keer. Maar dat gaan we nu fixen. De 6e keer dus. Oké, ze heeft eerst een heel klein beetje bijgeschoren. Want het moet wel even goed kaal zijn om te laseren. En nu smeert ze dus... Wat is het ook weer? Aloe vera, toch? Nee, of, contactgel. Oh, contactgel. Haha, grapje. Smeert ze erop en daar gaat de laser dan overheen. Gebruiken ze dit ook voor echo's, voor vrouwen? Ja, dat is zo'n soort zelfde idee. Ja, toch? Ja, ja. Oké. Wat voor techniek is dit dan? Dit is de HR-techniek. Daarmee zet je losse pulsen. En daarmee wordt die haar in één flits op temperatuur gebracht. Oké. Nou, ik voel hem wel een beetje branden, maar het is niet dat het pijn doet of zo. Dus het scheelt. Top. Mooie bril op bescherming voor de ogen. Ja, die oksels die gaan echt heel goed. Ja, bijna geen haar. Nee. En ik dacht echt, dit is zo chill. Want normaal gesproken, als ik ging scheren, dan kreeg ik van die scheerbeeldjes en jeuken. Ja. En nou ja, dat heb ik echt gewoon helemaal niet meer. Nee, deze hebben jullie nog nooit gebruikt bij mij. Dit is dus een laser voor de tattoo. Het ziet er echt heel heftig echt, uit. Ik ben ja, bang. Het lijkt best spannend allemaal. Ja. Nou, je hebt allemaal al verschillende opzetstukjes. Dat is wel heel leuk. Oh, lijkt me wel leuk om te doen. Ja. Ja, dit is echt super leuk. Je kan hier heel veel behandelingen mee doen. Ja. Dus ook echt huidverstrakking en zo. En dat gaat met een hele arm. Huidverstrakking, oké. Ja. Ik had net een groene bril op voor het laseren van de haartjes, zeg maar. En nu ga ik dus mijn 2 tattoos laseren. Ik zal jullie zo even de camera omdraaien, dat je ze even goed kan zien. Maar dit is dus een bril die is voor andere golflengtes, vertelde ze me net. Ja, ik heb er echt geen verstand van, dus ik ben de helft van het verhaal weer vergeten. Maar ja, dit is dus speciaal voor de tattoo laser. Oké, dit is de before van mijn hele super prachtige mooie pols tattoo. Wat een infinity teken moest zijn, maar ja, het lijkt gewoon een dikke 8. Maar hij is echt al heel erg verbeterd. En hier heb ik dus René's naam staan. Die is nu 2 keer gelezen, geloof ik. Want die zijn we later mee begonnen omdat ik dacht, hey, die heb ik ook nog. En die moet dus ook even gelezen worden. Dus dit is de before. Oké, ik zeg je heel eerlijk, deze is wel echt pijnlijk om te laseren. Maar ook om te zetten wanneer je hem tatoeëert. Sorry voor mijn boobie. Dit is direct na het laseren. Iets lichter wordt hij dan. Nu gaan we door naar mijn pols. Zie je nu dat hij minder wit wordt als de vorige keren? Ja. Dat komt omdat er minder pigment in zit. Ja.
als we het klapje maar horen. Je voelt hem ook meer op het donkere stuk, heb ik het idee. Ja, klopt. Ja, je ziet ook echt wel dat hij nu iets dikker wordt inderdaad. Deze viel op zich wel mee hoor. Dus op je ribben doet echt meer pijn, maar dat is gewoon een rotplek. Maar je ziet dus ja, dat hij wat dikker wordt. En dat flitsje wat je dus elke keer tussendoor hoort, dat ja, knakje, hoe je het ook wilt noemen. Dat is dus dat hij waar het pigment zit, dat hij daar contact maakt, ja. Toch? Ja, en dat hij het inkt dan in kleine deeltjes afbreekt. Ja. Oké, okay, nu doen we wat crème erop en dan lekker afplakken en dan ben ik klaar. Nou, bedankt hè! Doei! Oké, okay, ik ben dus nu in action en ik moest dat hebben. En nu weet ik dus niet meer wat ik moet hebben. Dat is heel kut. Dus nu ben ik gewoon lekker rondjes aan het lopen. En waarschijnlijk vergeet ik waarvoor ik kwam. Oh ja, ik moest spontjes hebben. Oké, okay, ik heb dus dit overal voorbij gekomen op TikTok. En nu zie ik het dus bij de action staan. Dus dit ga ik eens even proberen. Ik heb echt de scheidsrekening aan het schoonmaken, maar ja... We gaan het proberen. Ik heb ook weer veel te veel gevonden. Ik moest dus blijkbaar toch van alles hebben. Wat ik wel wat me te binnen schoot. Dus... Ik heb dus toch maar even een mandje gepakt. Oké, nog even één tip. Deze kaarsen die hebben ze heel vaak ook in andere geurtjes. Wat ik dus altijd heb is de kaneel hiervan. Of de vanille. Die is echt heerlijk. Deze is dus nieuw. Even ruiken. Nou, ik hou zelf niet zo van lavendel. Dus ik vind hem niet lekker. Mocht je van de fennel houden, is het zeker een aanrader, want ze zijn super sterk. Maar als er kaneel er is, zou ik die nemen, want die is echt top. Oké, okay, ik heb net echt een fucking hartaanval van mijn leven gehad. Die kut René. Die heeft dus... ik heb dus deze Mercedes sleutel. Wacht. Zo'n Louis Vuitton tasje met mijn Mercedes sleutel en een gare Eiffeltoren eraan. Die ik ooit van een lief collegaatje heb gekregen. Superleuk, maar... Er zaten dus twee Mercedes sleutels aan. Eentje van mijn Mercedes, dat is deze. En nog een zwarte, die van René. Dus die was er af. En ik kwam er net achter bij die bij City Laser Company. Ik keek zo. Ik was daar bezig met hun gesprek. En ik zie de sleutel. En ik kijk. En ik denk, fuck my life. Die Mercedes sleutel eraf. Ik stress. Ik terugloop naar de auto. Kijken, waar is die fucking sleutel? Nergens. Dus ik René bel. Ik zei, luister, die sleutel is eraf. Oh ja, die heb ik eraf gehaald. Godverdomme, zeg dat dan even. Dus nee, als je dit ziet. Thanks man, voor de hartaanval. Oké, okay, ik moet nu nog even snel naar de stad. Ik moet honden voor halen. En ik heb dus hier ergens een gaatje voor een piercing. Zo daarbinnen. En ook deze, die zit er al heel lang. Maar, oh jezus, ik heb er al zo'n dikke koortslip. Echt lelijk. Maar goed, kan je niks aan doen. Maar die piercing ben ik dus verloren. En die was ook nog heel groot. Van echt van het zetten. Dus ik moet even een mooie piercing scoren. En ik wil deze eigenlijk ook vervangen. Maar ik ben wel bang. Want ik heb het nog nooit eerder gedaan. En dit zit zo stevig. Oké, okay, poging om piercings te kopen mislukt. Want het is nu 10:45. En de winkels gaan dus pas 12:00 open. Nou, lekker dan. Dan ga ik niet op wachten natuurlijk. Oh shit. Dan moet ik ook even kijken of de dierenwinkel open is. Voor dat voer natuurlijk. Oh, wat stom zeg. Annabel maakt daar zo'n tering soort van. Moet je nou zien, joh. Moet je horen. Ik heb het hele huis gedaan vandaag. Wat zeg je? Ja. Wat zeg je nou? Ik heb het hele huis gedaan. Hou je bek? Ja, je moet je bel aan. Jongen. Nou jongens, we zitten lekker... Jij bent zo erg. Als ik godverdomme alles schoonmaak, dan zit je te zeiken over één ding. Ik heb net lekker getraind. En jij maakt alles vies. Ja, jullie denken misschien. Die bodybuilder die eet elke dag kip en rijst. Maar dat is zeker niet waar. Want ik ben voorstander van individual macro's. Of macro's, of hoe je het wil noemen. Kijk. Dit is dus wat we lekker eten. Patatjes uit de airfryer. Lekker kip. En die kip maak ik normaal zelf. En dan paneer ik hem zelf. Maar deze is... Van dit. Oké. Okay. Dus wel iets minder. Lin. Vind je het lekker? Lin en Bo krijgen af en toe een stukje. Dus ze zitten altijd er zo bij ons. En als we eten, hebben we altijd heel degelijk RTL Nieuws aan op de achtergrond. Ja, dat is gewoon ook een beetje hoe wij zijn. Hoe wij leven. Het lijkt af en toe wel heel fancy, maar... Het zijn mijn kinderen. Zitten gewoon met onze kids. Dit is mijn adoptiezoon. Patatten eten aan de tafel. Dit is mijn adoptiezoon, die hebben we uit het asiel. En elkaar een beetje aan het afzeiken, omdat het dan nog een troepje is in huis. Het is geen troep. Nee, klopt. Nou, eet smakelijk. Het is geen troep. Heb je vandaag al gevlogd? Het is vandaag maandag, jongens. Dus gewoon normale maandag. En dit is wat we op maandagavond doen om 10:50. Is de klok al goed gezet? Nee. Oh. Het is 10:08. 10:08? Oh ja, oké, okay, doei. Je moet wel rustig eten, want je stikt gewoon, hè? Stik je? Oh, je is zo schattig, hè? En zo schooi je niet. Moet je horen. Dat is lekker, hè? Hier, stik je? Wacht, ik wil een test doen. Dat zag ik op TikTok. Ik wil eten.
Ja. Oké, okay, Lin, je mag alleen maar een heel klein hapje. Kijk zo, heel klein, zo. Oké, okay. Zachtjes. Nou, godver. Nou, het is mislukt. Nou jongens, goedemorgen. Het is vandaag dinsdag. En mijn nieuwe bed wordt geleverd van Emma Matras. Echt superleuk. Ik ben zo benieuwd. Ik weet natuurlijk hoe die op mijn foto eruit ziet, maar niet in het echt. Dus die jongens brengen hem nu naar boven. Ze zetten hem in elkaar, dus dat is top. Oké, nou, dit is de kamer waar mijn bed komt. Hij lijkt nu wel heel klein. Het bed is iets groter dan verwacht. Dit probleem heb ik letterlijk altijd. Ik zit nog even te twijfelen of ik hem aan die kant kan doen of aan die kant. Dat moet ik even checken. Ze nemen ook al het afval mee. Dat is echt top. Ik ga hem dus aan deze kant doen. Oké, okay, ik ben wel echt heel blij dat het bed staat. Maar ze hebben mijn trap wel echt smerig gemaakt. En ik heb gisteren alles schoongemaakt. Maar goed. Het zal wel. Ik kan het wel weer schoonmaken. En kijk. Hoe mooi. Beige. Hier wil ik nog iets leuks boven doen. Boven de muur, jezus, kan niet het woord. Ik vind hem echt heel erg mooi. Ik had de kleur wel ietsjes donkerder verwacht. Maar ja, daar verzin ik wel iets op dat het mooi matcht. Het is in ieder geval een lekker stofje. Beige past natuurlijk gewoon overal bij. En ja, het heeft dus een speciaal matras. Ik zou even uitzoeken of opzoeken wat ik heb uitgezocht. Want dat weet ik niet meer uit mijn hoofd. Misschien staat het hierin. Frans, hè? Oh, Nederlands. Het staat niet in wat voor matras het is. Maar dat geeft niet. Dat geeft niet. Volgens mij... Nee, nou ja, maakt het niet uit. In ieder geval, hij moet dus nu 24 uur staan. Want dit moet helemaal even... wat zei hij nou? Helemaal opgevuld met lucht en zo, zodat hij het lekkerste ligt. Dus nou ja, ik ga hier sowieso de komende 24 uur niet op slapen. Dus even lekker de tijd geven en dan ga ik hem straks mooi opmaken. Daar heb ik echt zin in. Nou, dit is toch helemaal gezellig. Super veel kussens erop, een heerlijk donzen dekbed. Nieuwe kussens, mooi nachtlampje kastje, die had ik al op deze kamer. Spiegeltje daar. En dit is helemaal chill, die deken ligt ook zo lekker en lekker zwaar. En ik krijg ook nog een verzwaringsdeken, maar die is nog niet binnengekomen. Zoals jullie weten, ja, slaap is natuurlijk gewoon echt super belangrijk en helemaal met sport en zo. Dus het is gewoon echt belangrijk om goede kussens te hebben, goede dekens. Dus heel erg chill, daar ben ik zo blij mee. En hij heeft ook nog mooie zwarte poten. Dus dat matcht gewoon overal bij. Heel chill. Oké, het is vandaag dinsdag. Toch, is het dinsdag? Of is het woensdag? Dinsdag. En Robin, die is hier. En dat is de jongen die dus mijn vlog edit. Ja, je gaat jezelf editen in deze vlog. En vandaag gaan we echt iets heel leuks doen. Je ziet het vast al een beetje. Dit is het green screen. Daar kun je dus allemaal achtergrond op fixen. En jezus, ik ben buiten adem van die trap. We gaan hier dus een soort nieuw studio bouwen. En we gaan dus een heel leuk concept met booty nieuws maken. Wat het precies gaat worden, ga ik jullie natuurlijk nog niet vertellen. Dus ik ben heel benieuwd wat het gaat worden. Ik heb trouwens dit gefixt. Als een soort, ja, ze hadden dus geen whiteboards. Dit is eigenlijk een schilderstandaard boek, hoe je het ook moet noemen. En zo'n, ja, schilderij. Jezus, ik weet niet hoe dit heet, joh. Wat achterlijk. Nou ja, daar komt het dus op te staan. En dan ga ik een soort nieuwsbericht maken. Ik vind het helemaal leuk. Helemaal leuk. Nou, wat vind je van mijn tekenkunsten? Picasso. Ja, toch? Ja. Picasso aan de muur beneden. Picasso. Oké, okay, hier gaan we dus allemaal dingen omheen schrijven, denk ik straks. Ik weet nog niet helemaal wat het idee wordt. We gaan improviseren, maar ik vind hem goed gelukt. Wacht. Dit wordt je outfit. Lijk ik ook op een nieuwslezer. Die titel ook daaruit, jezus. Wanneer komen de boertjes weer naar buiten? Volgende week zonnestralen, meer zonnestralen, geen kut weer meer. De boertjes komen naar buiten. Oké, okay, het boertennieuws is opgenomen, guys. Dit was top. Thanks, Robin. Thanks, thanks. Oh, je bent wel een beetje... Stoot je nou je hoofd? Ik stoot mijn hoofd en mijn rug. Oh, oh, lekker. Lekker hoor. Zo hoort het. Nou, ik ga jullie binnenkort hier meer over vertellen. Wij zijn nu alles aan het opruimen. Het was echt heel erg leuk om te doen. Ik vond echt... Oh joh, dit was echt zo leuk. Ik weet het nu al. Hij heeft ook echt de edit skills. Je wil niet weten, dit is zo leuk. Ja, volg hem op Insta. Word gek, hè? Word gek op Insta. En voor al je edits, als je nog iemand zoekt om te editen, kan je hem altijd vinden. Hij staat ook getagd onderaan mijn video's. En op Instagram zal ik hem hier natuurlijk ook in taggen. Mijn zusje komt zo lekker hier. We gaan samen eten. Boodschapjes zijn net geleverd door de Jumbo. Dus zal ik even opruimen. Dat zal René wel niet hebben gedaan. Bye. Oké, okay, jongens. Preya is vandaag ook even bij ons gekomen. En ze is bijna jarig. Net als ik. Ik ben ook bijna jarig. En ze is dus aan het kickboksen tegenwoordig. Ze gaat meedoen met Boxing Influencers. Ook al.
En ze mag van ons dus iets uitzoeken. En ze is al een uur bezig. Ja. En onze editor is hier ook vandaag. En, Massamiels. En gebruik Annabel team bij je. Wat is dit nou weer? Wat eet je nou weer? Knuffelknuffel. Jongen. Elke dag chili. Oh, ik zeg niks. Maar lekker hoor. Ja, ik heb een truffel mayo. Yes. Kijk, deze. Wat? Ja. Dus heel lekker de truffel chips. Even een inzoom op deze hoofd, hoe die eet. Dat is wel goed. Nee, ik ben goed bezig. Hallo, je wou gewoon. Je ziet het mussel, Niels. Ik ben trouw. Of nee, toch niet. Oh nee, toch niet. Het is vandaag donderdag en René en ik zitten gezellig met onze moedertjes in de auto. Ik moet het even opnieuw opnemen, want het was een slow-mo, dus we hebben het niet meer. Oh, dit was kut. Annabelle is de slechtste vlogger ooit. Het wordt er niet Monica Geuze 2.0. Het spontaan is er nu wel een beetje ja, het ligt echt aan die camera. Dat is zo kut. Ja. Maar dit is dus mijn moeder. Rebecca heet ze. Die hebben jullie wel eens voorbij zien komen, ook in mijn vorige vlog. En dit is Helena, de moeder van René. En die hebben jullie vast ook wel eens een keer voorbij zien komen. En vandaag gaan wij hem meenemen voor... Ja, we gaan een makeover doen. Ja. Een mommy makeover. Een mommy makeover, zodat je misschien dat we een leuke mail krijgt, toch? Zeg je? Wij zijn dus onderweg naar Nootdorp. Ik ben even de naam kwijt, Liquid Beauty Kliniek. Ze hebben dus ook een locatie in Den Haag, maar wij gaan de locatie in Nootdorp bij Dr. Victoria. En we gaan dus alles even lekker bijwerken. Ik ga even wat botox doen hier en hier, want het begint weer uit te werken, René ook. En de moeders, die gaan eens kijken wat ze gaan doen. Die gaan dus ook wat botox doen en even kijken hoe we wat. Laat eens even de rimpels zien. Ja. Jezus man, wat doe jij hier? Maar mijn moeder gaat waarschijnlijk dit ook doen, de rokerslijntjes. En ik weet niet hoe ze dat gaan doen. Misschien dat ze de lipjes wat gaan opspuiten. Gaan het allemaal, hè? Gaan het beleven. Nee, die vroeg, maar laat je ogen dan ook meteen liften? Ogen liften? Huh? Ja. Nee, echt? Echt? Ik weet niet of dat kan. Dat is een operatie, toch? Nee joh, ben je gek. Ja, ik zou het graag willen. Ja, die ooglidcorrectie, hè? Ja, zeker. Dus is er nog een bedrijf die een samenwerking wil, of zij maar in de DM bij je wel? Moedertje van René. Bij deze. Dus ik ga jullie vandaag eens even meenemen hoe dat allemaal gaat. Ik ben heel benieuwd, want onze moeders hebben nog nooit botox of fillers of iets gedaan. Nou ja, het is nu wel eens een keer de leeftijd om te beginnen. Nee, maar... Helemaal vast. Oh, kut, sorry. Kut of zo, denk ik. Ja, mijn moeder is... Hoe oud ben jij dan, Lena? Jij bent ook 50 geworden toch laatst? Ook oud, hè? Alle twee 50. Nou, oud, ja. Ja, oud, hè? Nou, dat valt toch wel mee. We zijn op de helft, Rebecca. Ja, maar ja. De beste jaren gaan nu pas komen. Gekomen, maar, ja. Ik ga een Tinder-account aanmaken. Wow. Oké. Okay. We kunnen ook een datingshow beginnen. Ja, leuk. Oh, ja, mijn moeder is nog single, ready to mingle. Ja. Het is wel knap, hoor, voor haar leeftijd. Ja, sowieso. Ja. We hebben knappe voor moedertjes. Voor haar leeftijd. Hoor het nee. Wow. Ja, ik hoor opeens Tinder alles. Ja. Wow. Oh jongens, ik baal zo erg, want ik kijk dus nu even de beelden terug. Ik had gisteren dus een interview met Andy van der Meijden in de auto. Helemaal gezellig en leuk. En die beelden zijn dus door deze kutcamera ook in slow-mo gefilmd. Dus die kan ik niet gebruiken. Ja, er zit één zo'n klein knopje op die camera. En als je daar één keer op drukt, dan gaat hij dus direct in slow-mo. Wat doe je? Ze doet Andy van der Meijden. Slow-mo effect. Slow-mo. Dus ja, dat is super kut. Ik zal mijn vlogmannetje, dus Robin, als je dit ziet, ik ga je wat beelden sturen vanaf mijn telefoon die je erin kan plakken. Dus ik ga jullie even wat beelden van mijn telefoon laten zien, zodat jullie in ieder geval een beetje een beeld hebben. Maar dat was een superleuk interview. Binnenkort komt hij op zijn YouTube-channel, daar zal ik er ook wat van delen. Wanneer dat geval was, zullen jullie wel zien, want dat weet ik zo ook nog niet. Maar wat een topgast, dit was echt geweldig, ik heb echt gelachen. Binnenkort is René ook aan de beurt. Tenminste, Andy vroeg dat René ook een keertje kwam. Dat, is, dat komt niet goed, joh. Andy en ik in één auto. Nee, dat denk ik ook niet. Ik denk dat we rechtstreeks aan de wallen rijden. Nou! Andy! Maar dan gaan we. Ja. Dus dan weten jullie het even. Helaas, maar ja. Kom maar, oma. Ik ben oma, hè? Ja. Nou, en hier komt de halve zombie uit met haar verlamde been. Lukt het? Tuurlijk. Oh, wel voorzichtig met je benen, man. Ja, mama.
gezellig met de fam. We zijn dus nu aangekomen. Bam. Mooi. Ja. Staat je leuk? Het gaat wel regenen. Mijn moeder maakt even before foto's. Nou, Alena, mijn schoonmoedertje, die moet natuurlijk ook even before foto's maken. Ontspannen, hè, moeders? Ja, ik wil hier een beetje vullen, maar dat is een beetje spannend. Dus wanneer bij sommige mensen, als ze praten of lachen of wat dan ook, dan krult de lip naar binnen. Dus dan zie je enkel het streepje zeg maar over. Dus dan krijg je twee prikjes botox, dan ontspant de spier en dan krult je niet zoveel meer naar binnen. Oké. Dan komt hij heel klein beetje. Dus dat kan ook, moeders, maar ze gaat het zometeen allemaal adviseren. Lipflipping. Ja, we gaan alleen boven. De verdoving gaat er bij mij ook even op. Alsof je tong komt, is echt kut. Dat heb ik al. Yes. Ja, een beetje een raar gevoel, hè? Tintje. Ja, oh nee, maar ik vind het wel fijn. Oh, dat is net zoals bij de tandarts. Ja. Ik vind het heerlijk. Ja. Wat? Dan gaat de verdoving eruit, zo voelt het bij mij. Zo trekt die verdoving eruit. Oh, als je die sterkere verdoving hebt, bedoel je? Tintel. Ik hou van verdovingen. Jezus. Nou, Victoria gaat mij weer behandelen vandaag. Ik mag als eerste. En wat ik eigenlijk wil is dat het... Ja, nu zwelt het op door de verdovingscreme. Maar dat vormpje dat is wel een beetje weggezakt. Omdat het weer de eerste keer fillers is. Na alles oplossen. Dus die iets meer definiëren, zeg maar. De puntjes. Oké, de lipjes zijn weer mooi bijgewerkt. En nu gaan we de botox doen. Mijn moeder is dus 7 jaar of hoe lang geleden? Wat? Hoe lang geleden ben je gebeten? Oh, toen was ik 17. Oh, dat is al heel lang geleden. Maar toen is ze dus door een paard in haar lip gebeten, linksboven. En toen hebben ze het ongeveer, hoe vaak geprobeerd te herstellen? 5 operaties of 6. Ja. Hebben ze dus huid en haar onderlip op de bovenste proberen te fixen, zeg maar. Dus we gaan kijken of zij dit een beetje recht kan maken. En daarna gaat mijn moeder ook wat botoxje doen. Oké. Okay. Dus de verdoving er even goed af. En dan gaan we beginnen. Moet ik je hand vasthouden, man? Nee hoor. Oh, het is nu al zo mooi, man. Doe eens ontspannen. Ja, je ziet het echt heel goed, hoor. En het is heel subtiel en echt helemaal recht nu. Het is echt heel mooi. En nu gaan we de rokerslijntjes doen. Dat zijn dus zeg maar de kleine lijntjes. Ja, ja dat dus. Ik heb gewoon een bovenlip. En het rimpeltje. Ik zag net nog... Mooi, hè? Als jij even... We zijn vandaag bij Lipid Beauty Kliniek en we hebben een speciaal uitje. We hebben onze moeders meegenomen. Mijn moeder vindt het heel spannend, ze is heel bang. Hey. Nou, daar ga je dan. Met het beertje. Weet jij nog het? Nee, dat valt mij niet. Op een schaal van 1 tot 10? 7. Nou, mijn lieve schoonmoedertje die gaat dus ook haar lippen doen. Nou, ze heeft niet echt een bovenlip zoals je kunt zien. Dus we gaan kijken wat we hiervoor kunnen maken. Iets moois. En dan gaat ze daarna ook wat botox doen. Moeders, ben je klaar? Ja, ja ik ben klaar. Hè? Oh jee. Oh, dit is anders, hè? Oh jeetje. Vind je het mooi? Ja. Ja, eerlijk. Het is heel mooi, hè? Oh, en het is nu ook, beauty nu. Het is ook nog een beetje gezwollen, dus het zakt iets af. Oh. Wel een beetje bloederig, man. Ja, wel een beetje bloederig, maar... Is ook gezwollen? Oh, ik vind wel... Kijk eens. We hadden veel eerder mee moeten gaan. Kijk eens in de camera. Het is wel winnen, hoor. Oh, ik vind het heel mooi bij je, echt. Heb je ook botox al gedaan? We gaan het nu doen. Nee, vooraf botox moet nog. Kijk haar kijken naar zo. Mooi, hè? Ja, ik heb wel een clown. Nee, je lippen zijn nu gewoon een beetje rood door de swelling en zo. Hé, hey, hè? Ik ben dom. Je sensuele knipoog. Ja, die! Nou, dames. Het zit er allemaal op, hè? Nee, maar jongens. Zijn jullie blij? Mooi, hè? Ja, echt. Laten we jullie beste kussen. Moeten we verder doen? Zo bewegen. Nee, maar dat beweegt. Ja.
Nee, het is echt heel mooi geworden. Even zonder grap is echt mooi. Ja. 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 De botox moet nu inwerken natuurlijk. Oh, 2 weken pas, hè? Ja. Nou weten we het beste resultaat van de botox natuurlijk. Leven jullie nog? Ja. Ja. Nou, dit is weer een ervaring rijker, hè? Ja, oh jongens, dit was zo leuk. Ik vond het zo leuk om onze broertjes mee te nemen. Jij ook? Ja, ik vond het hartstikke leuk. Ik heb ook weer een klein beetje botox erbij. Want, we zijn allemaal weer lekker opgefrist. Lekker opgespoten en gas erop. Ja, denk maar nou, auto, bijna dood. Ja. We gaan dus nu weer naar Friesland toe. En onderweg even wat eten halen. Ik heb letterlijk alleen nog mijn kwark gegeten vandaag. Dus het wordt wel even tijd om te eten. Maar mijn lippen zijn nu al zo mooi. Let niet op die koortslip. Die bovenste is gedaan. Het is nu natuurlijk nog een beetje gezwollen, maar dat trekt later nog weg. Dus ik ga het jullie later nog even laten zien. Oké, Annabel en ik hebben iets heel leuks gedaan, denk ik. We hebben hier thuis, kijk, een hele setting gebouwd. Jongens, moet je kijken hoe professioneel we worden met een lamp en een houder. En een Annabel en 2 hondjes en nog een lamp. En bijna tijd voor de booty program die komt. Ja! Nee, als jullie deze vlog zien, dan is hij online. Want zondag komt deze vlog online en we doen zaterdag een bootyprogramma online. Dus koop het fucking bootyprogramma als je wilt dat je kont groot wordt deze zomer. Come on! Heb je nog wat toe te voegen? Nou, ik heb er gewoon zo erg veel zin in. Echt niet normaal. Ik ben ook gewoon benieuwd wat jullie ervan vinden. We hebben er echt heel veel tijd en liefde en energie in gestoken. Zoveel liefde. Ja, ja, en dat is ook echt te zien. Ik heb vandaag even echt die beelden gezien. En het ja, is gewoon, het is zo mooi. Gewoon, ik ben zo blij. Voor een cursus zit het echt heel vet in elkaar. En we proberen jullie niet als online personal trainer op te rijden. Maar we geven jullie echt de handvaten die jullie nodig hebben. En dat is gewoon maar, heel belangrijk. Wat ook wel belangrijk is, het is ook gewoon een realistische prijs. Wat het waard is, maar ook gewoon wat voor iedereen betaalbaar is. Want die vraag kreeg ik best wel vaak. Dus, ja, die prijs is al bekend. €97. Ja. Koop je. Gaat nog btw af, dan moeten we inleveren. En ook nog inkomstenbelasting, dus we houden misschien 4-5 tientjes over. Dat is echt goed voor het geld. Oké, bye. Dat was wel mooi. Oké, ik ga even met mijn telefoon filmen, want ik heb mijn vlogcamera thuis gelaten. Want de planning is even gewijzigd. Ik ben net dus bij de tandarts geweest om even een bitje te laten maken in de nacht. Zo'n nachtbeugel, omdat ik natuurlijk corona heb. Maar het zoontje van mijn beste vriendin is dus jarig, of die is al jarig geweest. En aankomende vrijdag ga ik er dus even heen, even langs wat visite. En ik moet dus een leuk cadeautje. Dus ik ben nu in een of andere gigantische speelgoedwinkel. En ik ga dus iets zoeken. Hij wordt dus 2, of hij is net 2 geworden. En echt geen idee wat ik ervan moet kopen. Maar ik zat te denken aan zo'n leuke motor of zo. Of, ja. Ik weet niet of dit voor 2-jarig is, maar zoiets is toch geweldig. Of zo'n motor. Oh, dat is ook leuk. Oh my god. Ik weet dus echt niet wat ik moet kopen. Oké, ik zit dus te twijfelen om deze mee te nemen. Die is vanaf 18 maanden, dus dat is perfect. Ik denk dat Sarah me echt gaat vermoorden als ik dit koop. Dan gaat hij hiermee door huis scheuren. Ik ga nog even kijken of ik iets anders kan vinden. En anders ga ik die kopen. Oké, het is deze geworden van Spider-Man. Ze hebben alleen geen doos erbij, die zit er standaard niet bij. Dus ik ga nu proberen om dit in te pakken. Nou ja, even mijn inpakkunst showen. Oké, zijn mijn inpakskills goed? Dan zijn ze goed. Ik heb gewoon een motor ingepakt, jongens. Migaro. Wel echt leuk, ik heb echt zin om te geven. Oké, dat is geslaagd. Ik heb nog je voor Isa geslaagd. En nu ben ik in de Mediamarkt beland, want mijn borstelfeun die is half aan het doodgaan. Dus ik ga even iets kopen, een nieuwe. En ik wil dus echt al heel lang die Dyson Foam. Maar het weerhoudt me er eigenlijk van om het feit dat die zo duur is en ik het gewoon zonde vind. Ik had er nu eentje van Philips met allemaal verschillende opzetstukken. Maar het is zeker ook wel graag. Fuck my life. En die steltang, die wou ik dus eigenlijk ook heel graag hebben. Eigenlijk wil ik dus deze hebben, maar... Ja, dit. Ik heb dus al een keertje een oproepje op Insta geplaatst wat mensen hiervan vinden. En de een zegt dat het is top en de ander zegt het is echt kut. Krullen blijven sowieso niet bij mij zitten, maar ja, dit is wel echt top. Dit moet ik hebben eigenlijk. Maar misschien kan dat ook gewoon op de föhn. Dit is dus de föhn. En ja, dit kan je dan zo opzetten en dat strijkt het ook glad of zo, maar ik heb echt geen idee. Hij is nu trouwens in de aanbieding, zie ik, van 450 naar 400. Scheelt weer €50. Oh, Mikado, ik weet het ook niet. Ik wil het gewoon allemaal hebben. Het ziet er zo mooi uit. Oké, ik ben dus echt geïnfluenced. Dit ding dat verwarmt dus en dat koelt. Ik krijg binnenkort wel een airco, maar
Als het verwarmt, hoef je dus thuis je kachel niet meer aan te doen. En het is echt heel chill. Hij kan gewoon tot 30 graden, jongens. Ik ging het proberen. Wacht, let op. Oh, ik moet wel het knopje blijven indrukken. Hier, 30. Oh, hij gaat warmer. Oh, shit. Hij gaat nog warmer. Oh, hij wordt echt heel warm, Mikaro. Oh, nee. Dit is toch top. Maar deze is zilver, dus ik ga de gouden denk ik bestellen. En er zitten dus al deze voordelen bij. Verwarmt, biedt verkoeling, reinigt alles. Oh, ik ben echt zo erg, want ik wil deze dingen dus altijd kopen. En ik ga dus ook deze bestellen, denk ik. Met lange opzetstukken. De Dyson Airwrap. Waarom moet ik dit hebben? Ik heb het al zo lang in mijn hoofd en dan wil ik het gewoon kopen. Echt een probleem. Ik ga denk ik alles even bestellen. En ik ga wel een krultang meenemen, denk ik. Zodat ik een keer krullen kan proberen. Aangezien ik die extensions ook heb gekregen, die clip-ins. En ik zag deze. Maar ja, als ik die Dyson ga bestellen, hoeft dat natuurlijk niet. Ik haat mezelf zo erg.